Vandaag gaan we de voor- en nadelen bekijken van een inverter en een lastrafo. Welkom bij Harry de Ferryman, ik ben Harry. Vind je deze filmpje leuk? Duimpje omhoog. Wil je er meer zien? Abonneren, belletje aanklikken. Dan word je op de hoogte gehouden wanneer ik een nieuwe video upload. En nu naar de trafo versus de inverter. Vroeger hadden ze niet anders dan trafo's. Tegenwoordig zijn de inverters, kosten ook niks meer. Het trafootje waar ik hier heb staan, dit is een Sebora monowelder, al een oud ding. Ik denk op Marktplaats, tientje of 3, dan heb je er eentje. Dus die kosten echt de wereld niet. Maar die van HBM, nieuw in de winkel, de 200. Ik meen dat die 18 kost. De gele versie. Ze hebben een zwarte versie en een smart welder, die is wat duurder, die kost 119 euro. De inverter last 200 ampère. Gewoon uit een 220 stopcontact. Deze Sebora, die last 140 ampère. Inschakelduur van de inverter 60% bij 200 ampère. En hier van deze inverter helemaal niks bij 140 ampère. Er is gewoon een trafo staat erin. Je kunt de kern verdraaien, daardoor verander je de stroom. Er zit geen ventilator of niks op voor de koeling. Die heb je natuurlijk wel. Maar bij deze die ik hier heb, zit er niet. Deze heb ik nog steeds. Omdat het een erfstuk is. Is van mijn peetoom geweest. Die heeft er altijd dunne pinnetjes RVS mee gelast. Ja, dat doet hij geweldig. Want ze lassen gewoon goed trafootjes, hè. Het last gewoon goed. Het nadeel hier thuis is, met deze inverter, het is altijd maar een gok of dat de zekering blijft zitten als je hem inschakelt. Door die inductie die er in die spoel komt, gebeurt het heel vaak dat gewoon de zekering zegt van pats eruit. Heb je met die inverters geen last van. Plus die inverters zijn veel energiezuiniger, zullen we maar zeggen. Die kunnen meer doen met de energie die uit de stopcontact komt. Dus daarom zijn die vermogens groter. En de inschakelduur is groter omdat er ventilators op zitten. En het gaat niet via een trafo of via een homp koper, maar elektronisch wordt het aangestuurd. Bij deze door een MOS inverter, bij die nieuwere door een IGBT inverter. Dus ja, wat kunnen we er nog meer over vertellen? Trafo, zwaar, dat is niet iets voor ergens mee naar binnen te nemen en eventjes gauw mee te pakken. Die is echt zwaar, 140 ampère, niet te tillen. Ik weet niet wat die weegt. Ik denk dat die 3-4 keer zo zwaar is als de inverter. Dat is een nadeel, maar we gaan er gewoon eens eventjes mee lassen. Dan kunnen jullie horen het verschil met geluid. Dit is wisselspanning. Dat is gelijkspanning. Invertertje deze, of het trafootje deze, die vindt basiselektrodes niet leuk, dus daar ga ik vandaag ook niet meer lassen. Hier is de nullaasspanning. Die is veel te laag om een basiselektrode fatsoenlijk op te kunnen starten. Dat krijg je bijna niet voor elkaar. Die inverter heeft daarentegen geen problemen mee, omdat die spanning veel hoger is. Maar we gaan dus met rutielelektrodes. Ik heb hem op 110 ampère ingesteld, tenminste. Hier aan de zijkant zit zo'n kijkglaasje en daar zit een pinnetje voor en die staat op 110 ampère als ik het goed heb. 100 ampère. Daar moeten we even voor zitten. We zullen hem eens even nog wat opdraaien. Nog meer opdraaien. Oh. Dat vind je niet leuk. 110 ampère. Deze stellen we ook in op 110 ampère. Nou, eventjes spannend. Ik ga hem inschakelen. Ik hoop dat het licht aan blijft. Stekker er niet in zitten. Ha! Gaan we nog een keertje. Yes! Ha! Je kunt nou ook horen, die trafo. Deze zoomt. Maar die heeft geen koeling. Dat is gewoon de trafo die staat te brommen in het huis. Ik pak mijn jas eens. Staan alle twee aan. Even kijken of het de goede tang is. Ja, dit is de goede tang.
Bij deze ga ik ze dus in de min verlassen. Zit de elektrodentang in de min, omdat het gelijkspanning is. Bij deze maakt het in principe niet uit. Is toch wisselspanning. Een paar elektrodes erbij. Dit is gewoon een homp ijzer. Daar heb ik al meer op gelast. En dan gaan we eens kijken. Afzuiger erbij aan. Nou is er een hoop herrie hier binnen. Pak de eerste inverter. Daar hebben ze een rupsje liggen. Rupsje dicht. Nu pakken we de lastrafo, ook op 110 ampère. Dan leggen we hem gewoon naast. De verzekering is uitgevallen.
Nou zie je al, de zekering die valt er vrij vlug uit. 110 ampère. Dat is het nadeel van een trafo. Het grootste nadeel tegenwoordig. Ze lassen goed. Niks van te zeggen. Ik zal er de slak wel eens afhalen, maar ik ga eerst even de zekering weer inschakelen. Dan moet ik voor naar binnen toe. Zo. Echt warm is je nog niet. Is een bikhamertje pakken. Hier die eerste. Die is met de inverter. Hij last wel, ja, het geeft een ander geluid. Ja, het geluid is gewoon anders als je ermee last. Maar die dingen die lassen gewoon op zich goed. Helemaal niks mis mee. Alleen inschakelduur, het vermogen wat ze opnemen uit het net en het gewicht. Dat zijn de grootste nadelen van de lastrafootjes. Een basiselektrode, als je het erop deed, die vindt hem wel lekker hoor, wisselspanning lassen. Tenminste, dat vind ik wel mooi om te doen. Dus ja, en veel meer kun je hier niet over vertellen, dus het is maar een kort filmpje geworden. Een elektrode trafo tegenover een inverter. Ik hoop dat het duidelijk is waarom dat er tegenwoordig veel meer inverters zijn. Ze zijn gewoon energiezuiniger. Dat is gewoon. Of energiezuiniger. Je kunt er meer mee uit 220 halen. Of 230 tegenwoordig, of 240 is het. Je kunt er gewoon veel meer stroom uithalen. Trafootjes, grote voordeel. Nog goedkoper als invertertjes. Echt waar, ze zijn nog goedkoper. Als je gewoon zo'n simpele inverter hebt, net als deze, die HBM 200 mos. Dan kun je ook alleen de stroom instellen, meer niet. Nou, dat kun je bij zijn trafo ook. Dus, alle twee even goed. Qua lassen, qua uiterlijk van de las. Ja, maakt het ook niet zoveel uit. Die op wisselspanning die is iets smaller, omdat die gewoon, ja, dat is wisselspanning. Dat is anders. Als meer gelijkspanning lassen. Ja, leuk. Gewoon goedkope elektrodes gebruikt. 6013 van, wat is het, van Telwin. Zijn goedkope elektrodes. Dingen lassen gewoon goed. Niks mis mee. Starten goed. Ja, met die trafo start wel lastiger omdat die spanning wel lager is. Hè. En ik las er bijna nooit meer mee met trafo. Dus als je daar eenmaal aan, ja, als je eraan gewend bent, dan maakt dat niet zoveel uit. Ik maak wat fotootjes van de las, want er zijn altijd liefhebbers voor, die foto's van de las willen zien. Wat foto's van de lasapparaatjes. En zijn hier vragen over, dan hoor ik ze graag. En ik wil jullie bedanken voor het kijken en ik ga afsluiten, zoals ik altijd doe. En dat is zoals we in Brabant zeggen, houdoe!